De QW410 van DNP is een zeer compacte en lichtgewicht Thai sublimation fotoprinter welke afdrukken maakt tot maximaal 11 bij 20 cm. Er zijn 30 combinaties mogelijk van afdrukformaten en afwerkingen. Bijvoorbeeld fotostrookjes van 5 bij 10 cm voor fotoboots, standaard 10 bij 15 cm afdrukken voor bijvoorbeeld pasfoto's, vierkante foto's van 10 bij 10 cm en vergrotingen van 11 bij 20 cm. De printer werkt universeel met vrijwel alle programma's onder Windows en macOS. De QW410 print 3 verschillende afwerkingen, zonder papier te wisselen. Zo print je bijvoorbeeld mat en glans door een instelling in de driver aan te passen. Het afdrukken van 1 10 bij 15 cm foto is al mogelijk in 18 seconden. De printer heeft een speciale functie die omgekruld papier tegengaat. Die activeer je in de driver, waarbij foto's ongebogen uit de printer komen. En daarbij staat de QW410 bekend om zijn hoge kwaliteit afdrukken, op zowel standaard als premium DNP papier, met een mooie weergave van de kleuren. Kortom, hoge kwaliteit prints in een extra kleine behuizing. En je haalt altijd het aantal prints dat staat aangegeven op de doos media, hoe kleurrijk je foto's ook zijn. Dan gaan we nu kijken hoe we de media in de QW410 plaatsen, dus de ribbon en het papier. We beginnen met de ribbon. De ribbon ligt hier. En die plaatsen we aan de bovenkant in de printer. Daarvoor zit hier een hendel, die drukken we in. Komt de bovenklep zo omhoog. En vervolgens kunnen we de ribbon eigenlijk maar op één manier in de printer plaatsen. Links heb je bepaalde tandjes. En die tandjes die maken het mogelijk om de ribbon daar zo in te laten vallen. Dus eerst klik je de linkerkant vast en vervolgens op deze manier de rechterkant. Hetzelfde geldt hier voorin. Links hebben we de tandjes die eerst en vervolgens hier geel op geel. Nou ja, dat kan eigenlijk niet missen. Dat kan dus echt maar op één manier. Je rolt vervolgens de ribbon nog een beetje op, dat hij een beetje strak zit. En dan kan de bovenklep op deze manier weer dicht. En daarna gaan we het papier nog plaatsen. Kan het bakje voor de foto's kan eraf. Dan kunnen we deze voorkanten zo afklikken. En vervolgens kunnen we de twee rolhouders eruit halen. Die kunnen overigens links en rechts, dus het maakt niet uit welke waar zit. De rol met papier kan dan zo op de rolhouder. Vervolgens de andere kant. En dan kunnen we het geheel weer in de printer terugplaatsen. Het is daarbij belangrijk dat het papier naar beneden toe zo naar voren toe afrolt. Dan doen we het geheel op deze manier in de printer. En vervolgens rol je de rol naar onderen toe af, totdat je twee piepjes hoort. En dan weet je zeker dat het papier op de juiste manier geplaatst is. Vervolgens kan dit bakje er weer op aan de voorkant. En de opvangbak voor de foto's kan weer teruggeplaatst worden. Nu worden er een aantal lege foto's uitgeprint. En daardoor weet je zeker dat er straks geen vingerafdrukken op de daadwerkelijke print zitten. Die duurt nog eventjes en als deze printjes klaar zijn, dan is de printer klaar voor gebruik. En dan kun je gaan printen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Kijk voor meer informatie of om een bestelling te plaatsen op bnl.nl.